Friesland is weer een organisatie rieker en deze organisatie wil graag dat de jazzmuziek, nou ja, weer wat meer plak krijgt. Maak ik het zo simpel zeggen? Nou, er moet vooral meer gespeeld worden, Willem. Dat is het ding, hè. Gebeurt dat te weinig? Ja, ik ben zelf muzikant en de club mensen waarmee ik dit heb opgezet zijn ook allemaal muzikanten. We hebben de laatste jaren gewoon gemerkt dat, ja, om allerlei redenen, er wordt gewoon veel te weinig gespeeld. We zijn er gewoon heel erg ontevreden over. We willen dat dus enorm in gang zetten. Eigenlijk dus meer spelen. En ja, er zijn te veel leeftijdsgenoten onder die muzikanten. Dat stoort ons ook. Dat vinden wij ook helemaal geen goede zaak. Dus moeten veel meer jonge mensen ook die prachtige jazzmuziek gaan spelen. En die enorme mooie spanning van het improviseren gaan ervaren. Ja. Nou, je hebt misschien al een club opgericht, Free Jam. Ik mag jou nog even introduceren qua naam. Hans Ritman trouwens. Daar praten we mee, Joert. Maar je bent net de enige die in deze organisatie eigenlijk zit. Want je bent mij eigenlijk een stel liefhebbers bij elkaar komen. Ja. Podia creëren. Eigenlijk dat is de bedoeling, hè? Dat is de bedoeling. Ik ben erg blij dat ik Felix Rosenstein, dat is een organisator die in de omgeving van Franeker en Harlingen de afgelopen jaren al erg mooie dingen op jazzgebied georganiseerd heeft. Daar ben ik begin dit jaar mee in contact gekomen. Ik heb mijn maatje gitarist Hans Wolslag, ook hier in Leeuwarden wel bekend vanwege zijn muziekzaak vroeger, bij betrokken. En verder hebben we ook Ton Groothaar en Geurt Volkers. Geurt zit hier naast. In ieder geval met die 5 man ja, hebben we gewoon een prima ploeg om dit op poten te zetten. Want het is niet niks. Er rent er een product talent om? Er zit een heleboel talent. Ik weet het heel erg zeker. Wat ontzettend leuk is, ik heb met verschrikkelijk veel plezier net naar de popgroep geluisterd. Er zitten 2 jonge jongens bij waar ik een tijdje terug ontzettend leuk mee gespeeld heb. Nou. De 3 oude knarren met 3 hele jonge mensen van begin 20. En dat is zo leuk, dan speel je en dan valt het hele leeftijdsding valt, zodra je staat te spelen, helemaal weg. Dat is mooie muziek, hè? Dat is fantastisch. Ja. Ja. De jazz, het moet weer naar voren. Ja. Gelukkig zijn er meer organisaties op dit tijd in Friesland die hun douane mee horen. Bijvoorbeeld City Jazz begint ook gelukkig weer al je dingen te organiseren. Dan komt Free Jam erbij. Straks praten we nog even verder, maar je hebt al iets te staan. En dan leven we daarvoor eerst maar even reclame voor mij. Voor de mensen die televisie en internet joggen. Een prachtig mooi affiche. Er zit van alles al op. Dus kom er snijden, hè? De komende snijn is het in Harlingen. We zijn over 3 locaties. In Friesland pakken we het meteen aan, dus we doen het meteen groot. Aanstaande zondag in Trebel in Harlingen. De groep Undivided met in Leeuwarden de hele bekende zangeres Ellie May. En de zondag erop de groep Mangrove. Dat is een hele bijzondere groep, omdat dat is centraal erin staat de djembe-speler Basil. En een paar Leeuwarden jazzmuzikanten, Laurens Blinksma en Oets Bousma, waren altijd al erg geïnspireerd door zijn muziek. En zijn dat op de jazzmanier gaan arrangeren. En dat speelt die groep, dus fantastisch. Free Jam, maar daar gaan we nog even over praten. Want dat is een nieuwe organisatie, die willen jazzmuziek, vooral in Friesland, naar boven halen. Het is eigenlijk toch een puur provinciaal verhaal. Heel alleen in Friesland, bij een volume wat waan. We willen erg graag de Friese jazzmuzikanten een podium bieden. En we willen de Friese jazzmuzikanten natuurlijk veel meer aan het spelen krijgen. Dus dat is, behalve het podium bieden, is dat ook workshops organiseren. En we hebben eigenlijk bij alle groepen die we hebben uitgenodigd om te spelen, hebben de vaste deal dat zij meewerken aan jam sessions. Dus als er in het publiek muzikanten zijn, dan is er altijd ruimte voor muzikanten om met die band mee te spelen. Wat dat betreft zijn we dus niet een orkestorganisatie die alleen maar puur de muziek doet. Maar we willen veel meer dat de hele jazzmuziek gaat leven. Je bent natuurlijk ook afhankelijk van een genre. Krijg je de blues en orengenres die pieken en dalen na, qua populariteit natuurlijk. Kan het zo wezen omdat de jazzles die ik net zo bot in de hitparades mistien had, dat de ex-skilled? Ja, dat zal, maar weet je wat het ook is? Het verbreedt zich steeds meer. Waar je vroeger nog redelijk eenduidig kon zeggen van nou, dat is jazzmuziek en dat niet. En nu heb je gewoon een heleboel boeiende muziek die zijn wortels wel in de jazztraditie heeft. Maar ook met heel veel vermengingen, crossovers met allerlei andere stijlen. En dat is eigenlijk prachtig. Dat is fantastisch.
Je bent van alles plannen. Bijvoorbeeld jammen. Heb je daar een vers plak voor? Of game dat wisselend waren op verschillende locaties? Dat is bij de optredens die er gepland staan. Tijdens die optredens is er ook ruimte voor jam session. Dus muzikanten die gewoon graag mee willen spelen, die nodig ik dus vooral uit om hun instrument mee te nemen. En we hebben gewoon met die bands de vaste afspraak dat een deel van de middag gewoon ook jam session is. Wat voor jazz lust het zelf graag, nee? Ja, ik ben een John Coltrane man. Ik ben een echte... Ik ben ooit op mijn 17e, en dat was dus een jaar nadat het beroemde album A Love Supreme uitkwam. Toen heb ik dat gekocht en toen was ik meteen helemaal stuk. Sindsdien altijd jazzliefhebber. Zeker. Free Jam. Te volgen volgens mij via Facebook. Ga je met een site? Ja, we hebben www.freejam.nl. Wat wil je nog meer? En op Facebook kijk je me al even van. Als je een muzikant bent, was ik in mijn jam en daar staat alles wel op hoe en wat het werk, het weertje wezen moet. Dat is allemaal goed georganiseerd en dat wijst zich vanzelf. Goed, ik let nog even een keer de affiches in. Je leest het 12 op groen voor de mensen die naar de televisie gaan. Eén van 12 oktober en één van 5 oktober. Dat is komende snijt de al. Daar kun je hem heen onder oren met Ellie mee. Fantastische zangeres trouwens. Die zangeres, ja, daar ben ik erg blij mee dat ze komt. Even zien, hoe laat begint het komende snij? 3 uur 's middags In Trebel in Haas. in Haas. En de meeste zeg mij jammen. Ja. Lekker spelen. Ja, we hebben al een paar jonge muzikanten die enthousiast gezegd hebben, hey, kom, hartstikke leuk. Ja. Hans Ritman, tegen tank. Succes met je organisatie. En stuur die talenten deze kant eens op. Vrede Miggy. Je hebt een keer nooit programma. Doe ik, Willem. Kom eens hier mooi spelen. Ja, oké. Deal. Hartstikke mooi. Free Jam.